Zeeland gaat niet zomaar akkoord met nieuwe kerncentrales, maar we willen ze wel. Wij gaan ervan uit dat we een uitstekende propositie hebben en dat 2 kerncentrales naar Zeeland komen. En nog meer in deze Zeeland nu. Kleine musea in financiële problemen. En Schedel blijkt van Zeeuws-Vlaamse ridder. Goedenavond. De provincie heeft vandaag een voorwaardenpakket 2.0 gepresenteerd voor de eventuele bouw van nieuwe kerncentrales in onze provincie. Het gaat om aangescherpte voorwaarden, want het provinciebestuur twijfelt niet meer. Er komen 2 nieuwe kerncentrales naar Zeeland. Ja, daar gaan we zeker van uit. Een aantal jaren geleden heeft het Rijk dat natuurlijk aangegeven. En ook in het nieuwe coalitieakkoord is kernenergie een hele belangrijke om een bijdrage te leveren aan de energietransitie in Nederland. En wij gaan ervan uit dat we een uitstekende propositie hebben en dat 2 kerncentrales naar Zeeland komen. En daarom zijn de voorwaarden opnieuw aangescherpt. Zoals geen enkele concessie doen aan de veiligheid. We weten op dit moment dat we in Zeeland best daar wel een issue mee hebben met een A58 die niet altijd bereikbaar is. En we hebben gezegd, daar moet eerst een oplossing voor komen voordat deze kerncentrales komen. Dat zijn wel projecten, hè? Het is niet zomaar even een nieuwe snelweg neergelegd of een nieuwe tunnel of dat soort zaken. Dat moet wel vaart in worden gemaakt. Absoluut, en dat vragen we ook in deze voorwaarden. Ga er nu al mee starten, zodat op het moment dat die bouw van die kerncentrales komen, want dat is ook een enorm complex programma, dat we in ieder geval hier ook al over na hebben gedacht en het liefst al in uitvoering hebben gebracht. De nieuwe kerncentrales mogen geen koeltorens hebben. Dat blijft een harde voorwaarde. We zijn de straat op gegaan en eigenlijk jong en oud is het erover eens. Ze mogen hier best komen, maar als ze komen, weinig impact op het landschap en koeltorens van 200 meter passen daar niet bij. Dus die nemen we op als voorwaarde. Maar ja, als die ontwerpers straks zeggen we hebben koeltorens nodig. Dan hebben ze een probleem. Dan moeten ze met ons aan tafel en met alle Zeeuwen om te zeggen van nou, dit hebben we liever niet. Zijn er geen andere technieken op dat moment beschikbaar die koeltorens niet nodig maken? De kleine musea op Schouwen-Duiveland luiden de noodklok. Al jaren stijgt de subsidie die ze krijgen amper, terwijl de kosten de pan uitreizen. En al hun hoop is nou gevestigd op het nieuwe museumbeleid waar de gemeente aan werkt. We doen wel indexeren, maar dat is een vastgesteld bedrag. En dat geldt voor alle subsidieontvangers. En ja, soms blijkt dat het indexatiecijfer lager is dan dat je kosten omhoog gaan. Dus ja, dan komt dat niet altijd even goed uit. Maar dat heeft voor de 6 kleine musea op het eiland wel bepaalde consequenties. Dat je steeds minder kan doen. Alles wordt duurder. Alles wordt heel veel duurder dan de indexatie die de gemeente heeft doorgevoerd. Maar of die prijzen dan onderhand het dubbele zijn gestegen van wat de gemeente als indexatie vasthoudt, daar wordt dan weer geen rekening mee gehouden en er mag zelfs geen bezwaar tegen gemaakt worden. Naast de stijging van de huur- en materiaalkosten zijn vooral de oplopende energielasten een probleem, waar de gemeente geen rekening mee houdt. Ze zitten allemaal in monumentale panden. Als je kijkt hoe zo'n pand eruit ziet, je doet de kachel aan, beneden blijft het vriezen en boven wordt het 25 graden in die grote schuren en die hoge huizen. De gemeente is bezig met de ontwikkeling van een nieuw museaal beleid. De Munnik hoopt dat de jaarlijkse indexering ook wordt meegenomen. Dat is heel erg fijn als die structurele subsidie geïndexeerd wordt naar een fatsoenlijk bedrag en dat er gekeken wordt hoeveel een normale indexatie zou moeten zijn, dan kun je vooruitdenken. Als je bij een project geld aan moet vragen en dat project is na een jaar of na 2 jaar klaar, dan zit je weer bij 0. Dus structurele subsidies, die moeten op de juiste manier gewaarborgd worden en geïndexeerd. Daarnaast vindt Scheffers dat de gemeente in het nieuwe beleid ook geld moet vrijmaken voor de inzet van professionele krachten. Als de gemeente wil dat er 6 kleine musea op dit eiland operationeel blijven, dat ze daar ook de buidel voor trekken. Die 6 kleine musea draaien nu op vrijwilligers. Vrijwilligers die gezamenlijk een gemiddelde leeftijd hebben doorgaans van een jaar of 80. Over 5 jaar zijn die er niet meer. Dus er zal een professionele coördinator moeten komen. Er zal veel meer professionele betaalde ondersteuning moeten komen voor die kleine musea. De gemeente is het daar overigens volledig mee eens. We willen graag dat de grote musea ondersteunend kunnen worden aan de kleine musea. Dus voor
Als je klein bent is sommige dingen ook niet makkelijk, zoals een conservator of allemaal dat soort dingen. Dus dan hopen we dat we met het beleid bereiken dat de grote ook de kleintjes kunnen ondersteunen. Scheffers en de Munnik hopen dat de gemeente ook het belang van de kleine musea gaat inzien. Het trekt mensen naar dit eiland. Het geeft de mensen die op dit eiland wonen een maatschappelijke invulling van hun leven. De historische kennis van het eiland wordt gedragen door die 6 musea. Wat wil je nou nog meer? Wij zijn er als musea voor, niet alleen voor de inwoners, maar ook voor de toeristen. En die toeristen brengen het geld hier binnen, dus eigenlijk is het ook weer voor de inwoners. Als we alles laten vergaan hier, dan lopen we straks weer op klompen en hebben een buiten-wc. Minister David van Weel van Justitie en Veiligheid liet zich vandaag bijpraten tijdens een werkbezoek aan Zeeland. Het ging onder meer over ondermijning en dat bijpraten gebeurde op plekken zoals het strategisch kenniscentrum ondermijnende criminaliteit in Vlissingen. In het centrum wordt onder meer onderzocht hoe de onderwereld gebruik maakt van personeel in havens om drugs aan land te smokkelen. Minister van Weel wil ondermijning in Zeeuwse havens aanpakken met strengere regels. Vanmorgen met de commissaris van de Koning hadden we het over de haven VOG, dus de verklaring omtrent gedrag, maar dan toegespitst op de haven. Die wordt nu in Rotterdam ingevoerd op vrijwillige basis. Ja, dat kun je hier dus ook gaan doen met bedrijven. En met zo'n verklaring van goed gedrag zou de kans kleiner worden dat havenmedewerkers betrokken raken bij criminaliteit. 3/4 van de Zeeuwen is tevreden over hun leven en het leven in Zeeland. Blijkt uit onderzoek van de HZ dat iedere 4 jaar wordt gehouden. De Zeeuwen belonen het Zeeuwse landschap met een 8 en de samenleving met een 7,5. De rust, ruimte, natuur en saamhorigheid die Zeeuwen ervaren worden als positief bestempeld. De economie krijgt een 7,2, maar 1/4 van de Zeeuwen is dus niet tevreden. En dat is een grotere groep dan 4 jaar geleden. Vooral in Vlissingen zijn er zorgen over veiligheid op straat. En er is overlast van vervuilende industrie en toerisme op andere plekken. En ook is er ontevredenheid over het aantal culturele gelegenheden, ziekenhuizen en winkels. Steeds meer horecazaken nemen afscheid van het klassieke ontbijt, lunch en diner en richten zich op kleinere gerechten. Dat blijkt de trend op de horecabeurs in Goes. Wat hier op de beurs nu gebeurt, is dat we eigenlijk een beetje afstappen van die traditionele maaltijd op een dag. Dus ochtend, middag, avond. We zijn veel meer verschoven naar de kleine gerechtjes tussendoor. Dat zie je ook terug op de menukaarten bij restaurants. En dat zie je dus ook hier weer terug op de vloer. En dat aan de ene kant dus met de soorten hapjes die alle standhouders aanbieden. Maar ook in de apparatuur die wordt verkocht, zie je dus dat het anders wordt ingericht om veel meer door de dag heen te kunnen eten, los van het traditionele wat we doen. En de horecabeurs is er ook morgen nog in de Zeelandhallen in Goes dus. Stel je voor, je bent student evolutiebiologie, bezig met een essay wat eventjes niet wil vlotten. Je struint Marktplaats af en komt dan een schedel tegen. Je stort je op het onderzoek en ontdekt dan dat het een Zeeuws-Vlaamse ridder uit de 14e eeuw is. En dat is nou precies wat de 23-jarige Sander Bruins uit Utrecht overkwam. Dit is waar hij ongeveer gelegen moet hebben. Zo'n 650 jaar in de grond. Hij is in dit geval ridder Boudewijn van Heile, overleden in 1320. In 1964 werd hij hier opgegraven, in dit weiland een eindje buiten Draaibrug. Daarna dreigde zijn verhaal in de vergetelheid te raken, totdat student evolutiebiologie Xander Bruins zijn schedel per toeval tegenkwam, op Marktplaats. En in die advertentie stond ook, dit is de schedel van een ridder. Ja, dat maakte het verhaal natuurlijk helemaal bijzonder. Maar ik geloofde dat aan het begin niet. Ik dacht dat het een medische schedel was, omdat de schedel ook een afwijking vertoonde waar ik onderzoek naar wilde doen. Maar dit bleek toch wel te kloppen. 3,5 jaar later en heel veel onderzoek verder is Bruins veel te weten gekomen over Boudewijn van Heile. Hij stierf in 1320, rond 50-jarige leeftijd. En had waarschijnlijk een kasteel hier in de buurt bij het huidige dorpje Heile. Was schepen, een bestuurder in Brugge en een ridder in West-Vlaanderen. Het is niet makkelijk om onderzoek te doen naar iemand die ruim 700 jaar geleden leefde. Wat ik echt weet, is wat er op de grafzerk staat. En voor de rest heb ik
vooral in de bronnen gekeken. Maar dan kom je uit op een verkoopakte of dat hij een document heeft ondertekend, dat soort dingen. Zo kan je langzaamaan een leven in elkaar puzzelen, ook door te kijken naar wat vergelijkbare figuren in zijn tijd deden. Bruins schreef een boek over Boudewijn en hoopt zijn schedel en zijn verhaal volgend jaar tentoon te stellen in Museum Cultuurforum in Aardenburg. Het museum gaat daarbij niet over één nacht ijs. Als professioneel museum zijn wij gebonden aan regels die zijn vastgelegd in de museumnorm. En een van die regels is dat alles wat bij ons wordt aangeboden, dat daar een herkomstonderzoek naar gedaan moet worden. Dus in dit geval gaan we dan ook kijken naar de herkomst van de schedel die Xander heeft aangeboden, maar ook het verhaal. Als mensen meer informatie hebben over de opgravingen destijds of over de schedel, want niet alles is bewaard gebleven, dan komen we graag in contact. Het verhaal zal Bruins dus nog wel even bezighouden, maar dat vindt hij ongetwijfeld niet erg. Hij heeft genoten van zijn marktplaatsvondst. Ja, dat is een geweldige belevenis geweest. Want ik ben naar een wereld afgereisd die al 700 jaar lang niet meer bestaat. En die zowel, het is een gebied waar ik nog nooit was geweest, ook in West-Vlaanderen. Maar ook een tijd waar je toch veel over nadenkt. Want je ziet het in films en zo, maar dat in de werkelijkheid toch heel anders was. Dus de West-Vlaanderen in de middeleeuwen, het voelt toch alsof ik daar een paar jaar heb geleefd eigenlijk. Het was vandaag opnieuw een grijs begin in Zeeland met ook dichte mist. Maar de zon brak snel door en het werd uiteindelijk nog 14 tot 19 graden. Vannacht is er wat bewolking met kans op een bui. Morgen is het wisselend met verspreid wat regen. De meeste opklaringen zijn er morgen aan zee. Maxima dan tot 13 graden. Woensdag meer bewolking en regenbuien. En donderdag is het dan weer meestal droog met af en toe zon. En daarna is het echt wisselvallig weer. Meer nieuws op onze radio, site en socials. Op onze site vanavond meer over Roel en Esther ten Brink uit Kortgene. Hier op beelden van een paar dagen geleden. Die op fietsvakantie in het Midden-Oosten waren de afgelopen week. Maar ze kwamen daar in Dubai midden in de oorlog terecht. Ze zijn inmiddels met het vliegtuig veilig weer aangekomen in Turkije. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks nog het uitgebreide weerbericht. Voor nu nog een hele fijne avond en tot morgen.